Er moeten woningen bij in Middelburg, maar waar? Omwonenden van landelijk gebied waar bouwplannen zijn, protesteren. Ik denk dat we dat moeten behouden, dat we daar zuinig op mogen zijn. En verder in deze uitzending. Deze huisarts doet het helemaal anders. 10 jaar en nu al wereldkampioen. Goedenavond. Huizen bouwen in landelijk gebied. Dan is de kans groot dat er verzet komt. Zo ook in Middelburg. Er moeten woningen bij, want er zijn er te weinig. Maar tegen plannen om te bouwen aan de rand van de stad, bij Brichdamme, zijn met een petitie 800 handtekeningen verzameld. Dit landelijke stukje Walcheren ligt ten noorden van Middelburg, bij Brichdamme. Wandelt u hier vaak? Ja, regelmatig. We wonen hier in de buurt. Mooi gebied? Schitterend gebied. Uitgerekend hier wil het gemeentebestuur 165 woningen bouwen. Doodzonde, vinden de omwonenden. Het is een heel oud historisch landschap met kreekruggen. En je ziet het hollebollige landschap. En het is ook dicht bij de stad, waardoor de mensen hier kunnen recreëren. Het is een heel geliefd wandelgebied. Mona van den Broeke-Kwekkenboom woont al haar hele leven op deze boerderij in Brichdamme. Het zou voor haar erg wennen zijn als de omgeving wordt bebouwd. Ja, dat voelt natuurlijk niet zo heel fijn. En we weten natuurlijk met z'n allen dat er wel heel veel behoefte is aan woningruimte. En daar zijn wij ook wel voor. Maar wij hebben ook wel een beetje dat we denken van ja, wat voor soort woningen komen er dan? De gemeenteraad van Middelburg vergaderde vorige week over de bouwplannen. En er was veel kritiek. Want de gemeente zou de gronden hier nog moeten kopen. Maar ergens anders heeft Middelburg al gronden in bezit. Bouw vooral daar, vinden veel raadsleden. En zo komt de Kleine Hoge aan de westkant van de stad weer in beeld. Hier komt weliswaar een asielzoekerscentrum en zo'n 50 woningen. Maar grote bouwplannen gingen niet door protesten van omwonenden. De Kleine Hoge! Er zijn natuurlijk wel partijen in de gemeenteraad die dat toch wel opnieuw ter discussie willen stellen om daar toch mogelijk te gaan bouwen. Moet ze wel alles terugdraaien weer? Ja, maar misschien beter ten halve gekeerd dan ten hele gedwaald. Het is een terrein natuurlijk wat groter is dan dit, waar meer mogelijk. En er wordt al gebouwd. Er wordt een AZC en nog woningen gebouwd. En dit is toch een uniek gebied met het Brichtdamse pad. En ik denk dat we dat moeten behouden, dat we daar zuinig op mogen zijn. Morgen valt dus het besluit hierover in de gemeenteraad. Het lijkt erop dat er een meerderheid is om te bouwen bij Brichdamme en ook bij Poppenroede, wat ook aan de noordkant van de stad ligt. De grootste partij, de LPM, hield nog altijd de kaarten tegen de borst. Tot nu. Waar neigt de LPM naar, voor of tegen? De LPM neigt toch naar voor. Waarom? Omdat wij weinig alternatieven zien. Ondanks dat ze wel zijn aangedragen, zijn daar ook allerlei bedenkingen bij te geven. En dan is de afweging zo dat wij toch neigen naar Brichdamme. Dit gebied, langs het kanaal door Walcheren en ten oosten van de N57, is ook genoemd als alternatief. Als je veel huizen wilt bouwen, dan lijkt dit de ideale locatie. Er is ruimte genoeg en bijna niemand heeft er last van. En je spaart in één keer cultuurhistorisch landschap bij Brichdamme en Poppenroede. Maar geloof het of niet, ook hier zijn weer bezwaren. Want Middelburg moet van de provincie de komende 15 jaar 1200 woningen bouwen. En niet meer. Als de plannen van Hugo de Jonge waarheid worden, dan kan dat misschien wel. Een stukje minder zou ook wel mogen van ons. Is het dan toch geen idee om met die provincie te gaan praten of het allemaal wat groter en wat meer mag? Want dan kan je hier echt een hele wijk neerzetten. Dat is een heel goed idee, alleen dat is niet een plaats waar we nu zijn. En dus blijft deze grond hoogstwaarschijnlijk onbebouwd. Peuters in de gemeente Sluis kunnen vanaf nu gratis naar de peuteropvang. Eerder was de opvang ook al gratis, maar dat was een proef. En nu geldt het voor meerdere jaren en voor de hele gemeente. Om dit moment officieel te maken kwam de wethouder de peuters in Breskens voorlezen. Ah, wie is dat? Kijk eens, die is lief, hè? Dat is Hardy. Volgens de gemeente helpt de gratis opvang om te voorkomen dat kinderen naar Vlaanderen gaan. Maar het helpt ook bij de ontwikkeling van peuters. Als een kindje meerdere dagdelen per week komt, dan bouw je toch een band op met de kinderen. En doordat je een band met de kinderen opbouwt, voelen ze zich ook veel veiliger op de groep. En kun je hun taal stimuleren. Dan is de start naar groep 1 gewoon net verloopt iets soepeler. En op deze leeftijd leert een kind gewoon nog super makkelijk.
Sluis is niet de enige gemeente met gratis opvang. Terneuzen volgt deze zomer. En Hulst wil het ook, maar daar moet de gemeenteraad nog instemmen met de plannen. Een kwart minder woningbranden vorig jaar ten opzichte van 2023. De brandweer rukte in totaal 158 keer uit in Zeeland. De meeste branden waren in de gemeente Middelburg, 23. Ja, Ricardo. Hij heeft het gered. Ricardo Kaljau uit Oost-Soeburg heeft als eerste Nederlander op elk continent de hoogste vulkaantop beklommen. En dat was geen makkie. We have ice. Look around you. Kaljau hoopt dit weekend weer op Zeeuwse bodem te staan. Veel huisartsen trekken weg uit kleine plaatsen en gaan samenwerken in een gezondheidscentrum op één centrale plek. Stijnie Mulder niet. Zij doet juist het tegenovergestelde. Zij gelooft in zorg dicht bij de mensen en is een proef begonnen in Hansweert, waar geen dokter meer was. 2 dagdelen per week houdt ze spreekuur in Bredeschool de Kolk. Op mijn vinger. Op uw vinger? Op mijn borst. Ja. En in mijn nek. In uw nek, dat is... Spreekuur in Hansweert. Patiënt Willy Verhagen, 78 jaar, heeft op verschillende plekken knobbeltjes. Huisarts Stijnie Mulder onderzoekt hem. Ik vind persoonlijk dat huisartsenzorg toegankelijk moet zijn voor elke Nederlander. Dat vinden wij als huisartsen eigenlijk allemaal. En ook onze beroepsvereniging, de Landelijke Huisartsvereniging, draagt dat uit. En daarbij is het fijn als die toegankelijke zorg ook nog laagdrempelig bereikbaar is. En laagdrempelig wil zeggen geen reistijd en geen wachttijd. Ik ga er een heel klein sneetje in maken. Het klinkt logisch, toch is dat het niet. Toen de oude huisarts stopte, moest Mulder, al huisarts in Rilland en Kruiningen, toch wel even nadenken. Een extra vestiging betekent namelijk extra werk en extra inzet van personeel. Het is misschien een beetje vechten tegen de bierkaai, maar ja, juist in de toekomst, waarbij de neiging is om huisartspraktijken te concentreren, zijn wij meer nodig op de dorpen. En dat komt doordat Nederland vergrijst. Dus de ouderen die zijn vaak slecht mobiel. Voor hen is het belangrijk dat de huisarts op het dorp zit, omdat ze veel meer aangewezen zijn op de voorzieningen van het dorp. Op het dorp zijn ze er blij mee. Ja, mooi, ja hoor. Ja. Maar ja, u kunt nu in ieder geval weer hier terecht. U hoeft niet naar Kruiningen. Nee, ik moet maar eerste raad verder woon ik. En dan ben ik hier, 2 minuten. Dus. De proef in Hansweert loopt minimaal een half jaar. Daarna wordt er gekeken hoe het verder gaat met de praktijk. Ik praat erover verder met Jannes Goedbloed, verslaggever zorg. Ja, aanwezig zijn in het dorp. Mulder doet het en het kan dus blijkbaar. Waarom doen andere huisartsen het dan niet? Ja, ze zegt het zelf eigenlijk ook al. Hè. Het is een beetje vechten tegen de bierkaai. Want als je in de rest van Zeeland gaat kijken, dan is het credo toch echt samenwerken, samengaan, centreren. Als je bijvoorbeeld kijkt naar West-Zeeuws-Vlaanderen, daar hebben ze een groot samenwerkingsproject opgezet om daar de huisartsenzorg in de regio overeind te houden. Op Noord-Beveland, daar worden alle huisartsenpraktijken op 1 plek gecentreerd. Tenminste, dat is het plan. Ja, om het voor heel Zeeland even in cijfers uit te drukken. Voor het jaar 2030 moeten er in heel Zeeland 100 nieuwe huisartsen bijkomen. En nog eens 100 medici, hooggeschoolde medici zoals psychologen. Ja, het is nog maar de vraag of we die nog wel naar Zeeland krijgen. Ja, want er lopen allerlei initiatieven om dat voor elkaar te krijgen. Om huisartsen naar hier te halen. Jonge mensen het liefst en ze hier te houden. Wat denk jij? Zal dat genoeg zijn? Maar ja, om de huidige vorm van huisartsenzorg overeind te houden, nee, ja, dat denk ik eerlijk gezegd niet. En dan heb ik het vooral over huisartsenpraktijken met 1 huisarts die dan die hele praktijk draait. Ja, jonge huisartsen willen dat helemaal niet meer, die constructie. En daarom zal de huisartsenzorg de komende jaren echt moeten gaan veranderen. En ja, dat hebben we al heel vaak gemeld. Hè. Er moeten meer digitale consulten komen, meer via de app, meer via de mail, minder echt naar de huisarts toe. Maar ja, zelfs dan wordt het nog spannend of er voldoende huisartsen komen naar Zeeland toe. Want ja, dat huisartsentekort, dat speelt natuurlijk niet alleen hier in Zeeland. Dus ze kunnen kiezen waar ze gaan starten als ze van de opleiding afkomen. Dus ja, al met al met de huidige vorm van huisartsenzorg, nee, dan wordt het niet genoeg. En als de huisartsenzorg gaat veranderen, misschien wel. Helder, dankjewel Jannes. Hij is nog maar 10 jaar oud en nu al 2 keer wereldkampioen. Yannick uit Arnhemuiden heeft met zijn vogels deze week in Portugal 2 wereldtitels te pakken.
Als je op de details let, dan win je. Het is niet zomaar even winnen. Want de details maken het verschil bij de seizen van Yannick. In de volière waar zijn vogels en die van zijn vader wonen, legt hij uit waar een goede seis aan moet voldoen. Bijvoorbeeld het kopje, die moet de bovenkant, dat noem je een pet. Die moet zwart zijn. De borst van een man die moet ook geel zijn. De pootjes die moeten blank. En de snelveltje, daar moet een zwart puntje van worden. Dus ja, dat is ook wel belangrijk. Zijn grote geheim om van die perfecte vogels te krijgen is opvallend. Naast de volière hebben we ook een waterput. Alleen als we dan soms de deksel ervan afhalen, komen van die heel dikke zwarte spinnen eruit. Dus ja, ik stop die dan in een bakje en ik keep ze bij de vogels leeg. Dat was zo hapselijk weg. Het was ondanks de goede voorbereiding, inclusief eiwitrijk spinnendieet, toch nog even spannend of Yannick zou winnen. Ik had het niet echt verwacht. Toen hadden we friet gegeten en toen zei papa, ik ga even de frietpan uitzetten. Kwam die zo met de vuurwerkfonteintjes uit de schuur lopen. Dus ik zei, wat is er nou? Die zat ook allemaal geheimzinnig te doen over de uitslag. En toen zei hij, je bent 2 keer wereldkampioen geworden. Ben jij nu de jongste wereldkampioen van Zeeland? Nou, ik hoop het wel. Het was vandaag wisselend bewolkt met soms mooie opklaringen en op veel plaatsen bleef het droog. De temperatuur kwam uit op ongeveer 8 graden, wat normaal is in deze tijd van het jaar. Morgen begint de dag bewolkt met af en toe regen. 's Middags wordt het droog en breekt het zonnetje af en toe door. En tot slot, kijk nog even op onze social media kanalen. Trump kan de Golf van Mexico de Golf van Amerika willen noemen. Nou, dan weten wij er ook nog wel een paar. We hebben de wereldkaart verzeeuwst. Op Instagram en Facebook vind je dat. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.